thuisbatterij. We hebben het pas één laten zetten en nu wil ik u iets over vertellen. Het is een beetje, niet echt ingewikkeld, maar er zijn toch nog wat haken en ogen aan. En om je wat zekerheid te geven hoe iets dergelijks werkt, dan heb ik behoorlijk wat zoekwerk naar verricht. En ik heb er een filmpje van gemaakt om jullie het makkelijker te maken dat je er ook iets van weet. En dat je dus met een gerust hart zo'n ding kunt aanschaffen. En het is nog momenteel zo, kijk even hier. Het is nu de tijd om dat te doen. Want hoe langer je wacht, hoe minder profijt je zult hebben van eventueel de onbalansmarkt handelen, omdat gewoon het net stabieler zal worden. Hoe onstabiel het net is, dat bepaalt hoe hoog je inkomen eventueel is. Is er geen onbalans, zul je ook wel op een andere manier ermee kunnen verdienen en voor de toekomst en groen bezig zijn en meer zekerheid hebben dat je altijd energie hebt, ook al valt het net uit. Maar toch, kijk wat ik u ga vertellen. Nou, dit is de batterij die ik dus heb laten plaatsen, tenminste wij. En hij bestaat uit verschillende onderdelen. Dit is de omvormer die dus van eventueel de zonpanelen de gelijkstroom kan omzetten in wisselstroom. Maar hij kan ook gelijk hier op de accu's die hieronder zitten, dus het zijn er 4, ik heb er dus zelf 3, waar hij dan de stroom op kan opslaan. En als je dus stroom wil krijgen of wil terugleveren aan het web, dan wordt dus de stroom van de gelijkstroom accu's dus omgezet door de omvormer, die in dit geval 12 kilowatt kan omzetten en dan terugleveren aan het web. En dat heeft consequenties voor uw geld. In de app op je telefoon, zoals ik u heb laten zien van de Synergy, daar zie je dus deze grafische voorstelling, het huis, zonpanelen, accu, de meter en dit is dan het huis. Je ziet dus als de app loopt en als er de stroom loopt, kun je dus die groene baantjes die je hier ziet, dan kun je dus volgen of de stroom dus naar de batterij of naar het huis toe gaat. Of de stroom van de zonpanelen loopt. En je kunt dus zien of het omgekeerde het geval is. Dus of de batterij stroom levert. En dan gaan dus deze lijntjes dus of het web op of naar het huis. Dus afhankelijk van de prijs van de stroom, en die is afhankelijk van is er hoog of laag spanning op het web, dan kun je dus, dan beslist die accu samen met de provider, dus je energieleverancier, die zorgen ervoor dat de accu dus reageert op de juiste pulsen. Wat je hier ook kunt zien, dat is dat er momenteel dus 11,88 kilowatt stroom loopt, zo'n sterke stroom. Dus ik heb dan een batterij van 24 kilowatt en hij doet met zeg maar 12 kilowatt doet hij ontladen. Dus hij heeft 2 uur nodig om eventueel helemaal leeg te zijn. Maar dat is zo'n flinke stroom die nodig is om eventueel de accu te laden of te ontladen. De accu die staat soms in slaapstand en dat kun je dus op de app ook zien. Alles staat dus zeg maar uit. Bij deze foto kun je dus zien dat de batterijen dus gevuld zijn voor een deel, zeg maar rond de 40-45%. En de stroom die dus wordt genomen momenteel is maar heel weinig, 164 watt. Als je de app activeert, dan ga je het volgende zien. Kijk, ik ga het nu doen. Nu is die geactiveerd. En dan gaan we even een diagnose laten lopen voor de accu zelf, of die in orde is. En je ziet dat alle vinkjes groen zijn en dat is dus prima. Als je dat wil bekijken zelf, moet je dat even wat langer aanhouden. Hier zie je dus het schermpje wat de Sigyn batterij heeft. En hierbij heb je 5 verschillende LED's die een aparte betekenis hebben. Deze geeft aan dat er dus wifi verbinding is of via de kabel met het World Wide Web verbinding is. Deze geeft aan dat de batterijen dus aanstaan. En deze geeft aan dat de wisselstroom goed is aangesloten. Deze geeft aan, nu momenteel, dat hij in pauze staat, maar als hij dus knippert in groen, dan is hij aan het laden. En dit is voor de autolader, ja, die heb ik dus niet.
En die staat dus ghosted, zeg maar. Die staat niet aan. Nou, je ziet nu dus dat deze gaat knipperen. Dus hij is nu actief aan het laden. Dat kan even duren. En nu zie je dat de lijntjes dus, ik zal kijken of ik het kan zien. Hij gaat met 16,11 kilowatt gaat hij dus laden. Je ziet de lijntjes lopen, dus er komt stroom binnen van het web, gaat de accu in. De zonpanelen leveren stroom en ook gaat er dus stroom naar huis toe. Nou, dat laden dat gaat door totdat die vol is. Als die dus een poos niets te doen heeft, dan gaat hij eerst in pauzestand, maar hij schakelt nog niet af. En je ziet dus dat hij is wit nu momenteel, dus niet laden, niet ontladen, dus niet blauw en niet groen. In pauzestand. Deze die staat dus echt afgekoppeld, want die heb ik dus niet. En de rest blijft dus actief aan. Ook belangrijk is het om soms de software te updaten. Dus de apps voor zowel de batterij of de energieleverancier, om die dus up-to-date te houden. Omdat ja, de tijd staat niet stil en de ontwikkelingen staan dus ook niet stil. En er zitten dus nieuwe features bij, waarbij je dus meer het roer in eigen hand kunt nemen. Dus als je, laten we zeggen, op de onbalansmarkt zit en je denkt van nou, ik zou dat beter kunnen als dat AI dat doet of de energieleverancier, dan kun je proberen om dat zelf beter te doen. Of het lukt is de vraag, maar het zou kunnen. Maar je hebt in ieder geval een tool in handen om dus te switchen. Je kunt het ene moment kun je het zelf regelen en het volgende moment laat je het dus je energieleverancier regelen. Nou, dat is voor je gevoel niet verkeerd. Hier zie je dus in dezelfde app, op een ander gedeelte, de oplading en het vermogen van de zonnepanelen. Dit kun je ook wat groter zetten. Als je de telefoon draait, dan krijg je dan wordt dit wat uitgerekt, maar dat maakt verder niet uit. En deze app die laat ook nog zien hoeveel stroom er dus wordt opgewekt, hoe het vermogen ervan, zeg maar. En tevens laten zien hoeveel er naar het web gaat of hoeveel er de accu in gaat. En dat is dan grafisch heel mooi uitgelegd. Hier zie je dus wat betreft die zonopwekking, zie je dus dat grafisch weergegeven. Hij heeft 5 kilowatt heeft hij dus geproduceerd. Dit, het lichte gedeelte, gaat naar het net en het donkere gedeelte is voor eigen gebruik. En aan deze kant zie je dus eigenlijk de consumptie die je hebt verbruikt en waar het gedeeltelijk vandaan komt. Op deze kaart zie je dus het vermogen van de zonopwekking. En dat is dus vanaf de basislijn helemaal omhoog zo naar beneden toe. Dat is het hele groene vlak. En dat is dus de opwekking. En het blauwe gedeelte, dat is dus dat wat hij naar het net stuurt. Hier is het nog wat duidelijker, het is een beetje groter. Maar in feite is het hetzelfde als het vorige plaatje. Als je zelf wil handelen, dan kun je dus deze app gebruiken, waarbij je dus op de Apex dus kunt zien wat de prijzen zijn voor morgen. Na 3 uur 's middags krijg je dus al de prijs van morgen en kun je daarop inspelen. En je ziet hier 3 verschillende kleuren. Je ziet de groen, dat zijn dus de prijzen. Maar ze hebben dus maar 3 prijzen, dat zijn het minimum, het maximum, grijs, en oranje, de huidige prijs, weergegeven. En die zijn hier dus in tarief ook weergegeven. Dus de minimumprijs was hier, en dat is dus deze, 16,5 cent. De huidige tarief, dat is de oranje, is 24 cent. En hier de grijze, dat is het toptarief, het maximumtarief. En dat is dus haast 37 cent. En dat is elke dag anders. Dus je ziet hier weer een andere dag, waarbij de tarieven, hier, het minimumtarief is hier 18 cent. En het maximumtarief is 29 cent. Dus als je, laten we zeggen, je auto wil laden, kun je dus kiezen op welk moment je dat het beste doet. Je kunt zelfs nog je batterij in huis of je auto-accu gebruiken om dus stroom te leveren aan het web. En daar dus winst mee maken als je dat zou willen. Maar we gaan weer naar een volgende dag, kijken wat het daar is. Nou,
Je ziet dat die prijzen nogal fluctueren, want hier is het minimumtarief, is, laten we zeggen, om 4 uur 's nachts. Dat is 27,5 cent, ook niet echt weinig. Maar het maximumtarief is daarentegen 34 cent. Dus je ziet, die golfbeweging, dat weet je dus een dag tevoren en daar kun je op inspelen. Heeft u wel eens last van stroomuitval? En als dat 1 keer per jaar gebeurt en het is een paar minuutjes, is geen probleem. Maar er zijn ook gebieden waarbij dat regelmatig voorkomt. En dat is heel vervelend. Want je vriezer kan ontdooien, bepaalde apparatuur die gaan van slag en dergelijke. Dus dat is voor die mensen is dat dus belangrijk dat er dus stroomlevering blijft. Nou, de accu kan daarvoor zorgen, mits er een gateway wordt bijgeplaatst tussen de accu en het net. Die kan dus momentloos overschakelen tussen noodstroom en de gewone energie van het web of van het net. En dat is voor die mensen dus helemaal niet verkeerd. Als je dus niet zelf wil handelen, zoals ik net aangaf op de Apex, zo heet die markt, dan kun je op de onbalansmarkt terecht. En dat kun je overlaten aan je energieleverancier. En ik heb dan een bepaalde energieleverancier die dat kan. Dat kunnen ze niet allemaal namelijk. En hier kun je zien dat er zijn in de app verschillende opties. Je kunt slim verwarmen, dat doe ik niet. Ik doe alles met de hand verder. Dat is voor mij niet zo interessant. Ik heb geen elektrische auto, dus daar doe ik ook niks mee. Maar je kunt wel dus naar de batterij gaan. Die gaan we aanklikken. Zeg maar 5,7% ontladen, zeg maar 6%. Dus hij is niet leeg, hij is niet vol. Nu zitten we echt in de batterij. Nu in dit geval is die 85% vol en dat wordt nog bijgehouden om de zoveel tijd. De laatste update is 10 minuten geleden, zoals hier staat. Hetgeen wat er dus verdiend wordt met de app en met de batterij, dat wordt dan hier aangegeven. En dat is het totaal, want hij staat er pas net. Nu gaan we naar het handelsresultaat en dat is deze. En dan gaan we door. Dit is heel mooi. Dit geeft het handelsresultaat tot nog toe, althans van 6 januari. €6,22. Je wordt er niet rijk van, maar het helpt wel iets. En op deze grafiek kun je dus zien, die zwarte lijn, dat de accu dus voller wordt. En dan teruglevert aan het net en dan op en neer gaat. En dat op en neer, dat heeft dus te maken met wat de prijs van de stroom op dat moment is. Hij levert stroom als hij er veel voor krijgt en hij gaat laden als het dus goedkoper is. Wat hier ook te zien is, dat zijn die blauwe lijn. En hier een beetje moeilijk te zien, dat gele lijntje. Dat is dus de Apex. Dat is dus al die kolommen, die groene kolommen die ik net heb laten zien. Die groene lijn die geeft aan wat dus de onbalansprijzen zijn. En dat kun je doen door je vinger erop te zetten. Dan krijg je dat naar voren op dat moment. En je ziet dus, dat kan behoorlijke uitschieters geven. Echt naar, hier zie je dat de prijs eventjes op 1,70 geweest is. En hier ook 1,70 of 1,80. En hier op 92 cent. Dus als je hier dus stroom kunt leveren voor dat geld, dan zit je niet verkeerd. Maar dat zijn maar korte momenten. Dit is weer een grafiek van een andere dag, waarbij het resultaat dan €4 zoveel is. En je ziet hier, de dag is nog bezig, dit is ongeveer 1 uur of 1. En ook hier zie je dus dat de accu dus handelt, vol en leeg raakt. En je ziet de prijzen van de onbalansmarkt, die zie je dus op en neer gaan. Terwijl de vaste prijzen, dus de Apex, zie je matiger op en neer gaan. Dus die Apex, die heeft een afgevlakte grafiek van de werkelijke stroomprijs op bepaalde momenten. Nou, hier zie je hem wel dichterbij, is wat duidelijker. Je ziet die Apex op en neer gaan, maar dat weet je een dag tevoren. Dit is dus elk kwartier anders. En de accu die reageert daarop. Nou, de app van de leverancier die houdt dus bij wat er dus per dag zeg maar verdiend wordt. Of verloren, dat zou natuurlijk ook nog kunnen. Maar in principe
is het de bedoeling dat je daar dus iets aan overhoudt. Deze maand is dan 30 euro wat je verdient. Nou, de accu die kost wel tamelijk wat geld, dus dit dekt niet de kosten. Maar het is in ieder geval een vergoeding voorlopig en het is nog winter, dus afwachten wat het gaat doen. Mijn termijnfactuur die is momenteel 325, dat is erg hoog. Voorheen hadden wij iets van 120 euro per maand, maar wij hadden een vast tarief en dan zomers dan betaalden we zeg maar veel te veel en 's winters te weinig. Maar dit is dus omdat we net begonnen zijn, is een schatting min of meer. En je zit dus met je gasprijs hoog en dergelijke. Dus dit is vrij hoog, maar in de zomer komt dat, hoop ik, wel goed. Nou, je ziet hier een overzicht waarin je ziet dat de teruglevering van stroom via de zonpanelen is heel laag. Maar we hebben ook een dramatische periode momenteel met ontzettend weinig zon achter de rug. En ja, dan moet je de stroom dus zelf betalen. Nou, en het gas, dat is iets wat wij vast hebben. Omdat daar wilden we eigenlijk zekerheid, want je weet niet wat er gebeurt in de wereld. Een jaar vast is een jaar zekerheid. In de app van de provider, daar zie je dus, kun je allerlei dingen opzoeken. Facturen, persoonlijke gegevens. Je kunt de dingen ook exporteren om ze eventueel uit te printen of wat dan ook. Dat moet je zelf weten allemaal. Goed, we gaan weer terug naar de accu. En je ziet, hij is nu stroom aan het leveren. Dus de accu die wordt nu leeg gemaakt met de bedoeling, kijk, je kunt het ook nog zien. De stroom die komt uit de accu, ook uit de zonpanelen. En dat gaat dan of naar het huis en naar het net. Je ziet, het is nogal 12 kilowatt, waarmee die dus aan het douwen is om de stroom uit de accu te krijgen. Dus dat is een behoorlijk vermogen. En dit gaat door zolang het dus interessant is om dus te blijven leveren. Het kan best zijn dat hij dus even later omschakelt en weer stroom gaat binnenhalen. Nou, hij gaat nog even door. Hij blijft stroom geven. Je kunt dat beter niet zelf behandelen, want dan word je gek. Dan moet je heel de dag achter dat ding zitten en daar word je niet vrolijk van. Nou, de batterij is leeg en hij is afgeschakeld. Je ziet de accu, dit is dus de gelijkstroom, de accu, die staat dus afgekoppeld omdat hij gewoon leeg is. Dus daarna moet hij dus weer gaan laden. Nou, dat zie je hier dus weer gebeuren. Deze blijft uit, hè, want dat was voor de autolader. Nou, die hebben wij niet. In de app kun je dus ook nog grafisch zien weergegeven in de tijd. Dit is de tijd, 24 uur, wat die dus aan het doen is. Alles boven deze lijn, dat is dus laden en alles onder de lijn is ontladen. Uiteindelijk moet dat gelijk blijven, want wat erin komt, moet er ook weer uit en omgekeerd. Nou, hier zie je dat de batterij is dus vol, 87%, 84%. Ze zijn nooit helemaal precies gelijk. Hoe dat komt weet ik niet, maar dat zal met de regeling te maken hebben. Maar hij is dus gewoon vol. En als hij dan vol is, dan staat hij dus weer uit. Vol is vol, er gebeurt niks, hij laat niet en deze kan dus na verloop van tijd, gaat hij ook uit. En omdat hij vol is, zie je hier dat ik heb wel stroom nodig en de stroom is dus niet duur. Dus hij haalt dat, ondanks dat hij vol is, haalt hij dat van het web, van het net eigenlijk. En hij haalt dat binnen en geeft het door aan het huis, al de gebruikers. Ik wil jullie ook nog even waarschuwen. Tegenwoordig worden mensen wel eens gebeld met, heeft u geen behoefte aan een thuisbatterij? Nou, als je daarop ingaat, dan weet je niet precies met wie je praat en hoe het afloopt. Mensen worden vaak overdonderd en die denken, of we krijgen een mooi verhaal voorgeschoteld en denken van, ja, ik kan niet meer buiten. Ga naar een leverancier die een vaste winkel heeft waar u terecht kunt en waar je alle informatie kunt krijgen. Dan weet u zeker dat de winkel verantwoordelijk is voor wat u doet en mochten er problemen zijn, kunt u altijd daarbij terecht. Een telefonische afspraak
waarin je wordt overdonderd met allerlei informatie, prachtige verhalen, dat levert vaak alleen maar teleurstelling op. Wees voorzichtig. En verder, mocht u er een aan gaan schaffen, succes ermee. Ik hoop voor mezelf hetzelfde. Als je mijn video leuk vindt, abonneer je en geef me een like. Tot de volgende video.